Een boel politie, een boel brandweer. Wij werden met een taxi gebracht en die zeiden al van... er is hier het een en ander afgebrand. En wij dachten van nou, dat zal wel meevallen. Maar nu we hier komen, er zijn meerdere straten afgesloten. En het is best wel een behoorlijke brand dus. En toen was het op een gegeven moment zo erg geworden. Want toen schaafde een paar minuten. Toen werd het op een gegeven moment zo erg dat ze zeiden, nu moet echt iedereen naar buiten. En ik snap het wel. Het is allemaal voor iedereen's veiligheid en gezondheid. En dat zou ik mijn personeel ook niet willen aandoen. Dus ik heb tegen iedereen ook gezegd, nou jongens, dan even alles uitdoen. En dan gaan we met z'n allen maar naar buiten. Soms zit het mee en soms zit het tegen. Dus, Hier had je niet, dit had je niet verwacht, denk ik. Nee, zeker niet. Zeker niet. Ja, erg jammer. Het is wel een klap voor Leeuwarden, denk ik. Ja, zeker Ja, weten. ja. Het is een hele mooie straat. Hier allemaal twee hele grote clubs waar eigenlijk vaak komen te stappen. Maar ik ben benieuwd hoe lang dit gaat duren voordat wij hier weer op stappen mogen kunnen gaan. Ja, normaal staat deze steeg vol. Helemaal vol. Helemaal vol. Ja, maar helaas vanavond niet. Nou, ik denk dat we toch nog wel naar huis gaan Ja. vanavond hoor. Ja. De boel is afgelast, dus het feestje is voorbij.